Inmiddels zijn er alweer 2 weken verstreken sinds onze vorige Q&A video. En in die 2 weken die er voorbij zijn, hebben we heel veel positieve reacties ontvangen. Er waren in totaal 1000 vragen zijn we er bijna binnengekomen, dus een enorme opkomst. Dus tof om te zien dat jullie ook allemaal zo betrokken zijn bij Blox en bij de ontwikkelingen achter de app. En ook dank voor jullie positieve berichtjes en reacties. Kleine side note, er zijn ook veel vragen binnengekomen die in onze vorige video of in de blogposts op Medium al beantwoord zijn. Enkele voorbeelden. Wanneer kunnen nieuwe klanten zich weer registreren? Kan ik automatisch laten kopen of verkopen? En tot slot, komen er binnenkort nieuwe coins bij in Blox? Nou, deze vragen, om te voorkomen dat we die dubbel beantwoorden, verwijs ik je even naar de vorige video en naar de blogpost. Een linkje vind je in de beschrijving van deze video. En dan kunnen we nu door naar de orde van de dag. Vraag 1. Hoe kan ik het geld in mijn kluis opnemen naar mijn bankrekening? Nou, als je geld wil opnemen naar je bankrekening, dan moet je een eurotegoed beschikbaar hebben in de app. Wat we vaak zien is dat users nog de euro's in de coins hebben zitten. Dus het eerste wat zij moeten doen is die coins verkopen, zodat er een eurotegoed beschikbaar is om op te nemen naar je bankrekening. En dit is dus ook, stel je voor je komt de grijze neem op knop tegen. Dat betekent dat er geen eurotegoed beschikbaar is op dat moment. Dus eerst je coins verkopen, dan komt er een eurotegoed beschikbaar en daarna kan je die euro's opnemen naar je bankrekening. Kopen jullie de crypto wel echt in of is Blox meer een database? Jazeker, uiteraard kopen wij de crypto's echt in. Dat gebeurt instant en automatisch. Wanneer jij een order start, kopen wij achter de schermen direct diezelfde munt in diezelfde hoeveelheid in. De enige manier om het transparant en goed in te richten is om de coins ook daadwerkelijk achter de schermen in te kopen. Is het mogelijk om automatisch een koersnotificaties te ontvangen? Nee, dat is op dit moment nog geen optie. We gaan de koersnotificaties nog toevoegen aan de app. En we hopen deze feature toch dit jaar snel ook te introduceren. Kan ik crypto's die ik op een andere exchange of wallet heb staan, bijvoorbeeld een hardware wallet, overzetten naar Blox? Bij Blox hebben we ervoor gekozen om er alles aan te doen om de app zo veilig mogelijk en gebruiksvriendelijk mogelijk te houden. En daarom hebben we er ook voor gekozen om coins niet te kunnen laten verzenden vanuit de app en ook niet te laten versturen naar de app. Waarom is dit veiliger? Wanneer de coins uit de app verzonden kunnen worden, dan loop je het risico dat er hackers actief zijn op je platform die er alles aan doen om je account te hacken. Hebben ze je account eenmaal gehackt, dan kunnen ze de coins verzenden naar hun eigen wallet. Dat kan nu niet, dus voor een hacker is er geen enkele reden om jouw account te hacken. Dus wil je wel crypto's versturen naar Blox, dan zul je eerst die crypto's moeten omzetten naar euro. Dat kan bijvoorbeeld bij BTC Direct. Dat je je bitcoin naar BTC Direct verstuurt en BTC Direct die stuurt jou naar jouw bankrekening daar de juiste hoeveelheid geld naartoe. En vervolgens kun je met euro's een positie in Blox innemen. Waarom is je saldo aanvullen met PayPal geen optie? Nou, PayPal-transacties accepteren als ontvangende partij, en wij in dit geval, dat brengt een bepaald risico met zich mee. Dus een klant die met PayPal betaalt, die heeft x dagen recht om die transactie ongedaan te maken. Dat betekent dat wanneer iemand dus geld stort in de app met PayPal, wij niet zeker zijn dat dat geld daadwerkelijk bij ons aankomt. Dus het kan nog worden teruggetrokken als het ware. En dat is eigenlijk de voornaamste reden om geen PayPal-transacties te accepteren. Zijn er plannen om ook een webapp te maken? Vooralsnog is en blijft Blox een app. Zoals ik al zei, toegankelijkheid staat voor ons voorop. En ja, dat is nou eenmaal met een telefoon in de vorm van een app veel gemakkelijker dan bijvoorbeeld op een laptop. Dus vandaar dat we nu in ieder geval de koers bevaren met een mobiele app. Ik sluit niet uit dat we in de toekomst niet ook een webvariant maken, maar er zijn in ieder geval op korte termijn geen plannen om dat te gaan doen. De vraag, ik heb mij aangemeld voor het aanmaken van een account, maar nog geen bericht ontvangen. Nou, als je op dit moment inderdaad naar de Blox app gaat, dan zie je dat we geen nieuwe accounts accepteren of geen nieuwe registraties in dit geval. Dus het is op dit moment niet mogelijk om een nieuwe account aan te maken. Dat komt omdat de focus eventjes ligt op onze huidige gebruikers. Die willen wij de dienstverlening geven die ze verwachten van ons. De snelheid, betrouwbaarheid van het platform. En zodra wij dan zeggen, daar voelen we ons weer comfortabel bij. We hebben een paar mooie upgrades uitgevoerd voor het systeem. Dan gaan we weer nieuwe klanten accepteren. Dus we hopen zo snel mogelijk natuurlijk de registratie weer open te zetten. Mocht je jezelf hebben aangemeld voor dat formulier, dus in de app voor het aanmeldformulier,
dan krijg je automatisch een e-mail wanneer de registraties weer open gaan. Dus wil je daar berichten over ontvangen, meld je aan via de app, via het inschrijfformulier. En dan krijg je een bericht van. Waarom is de waarde hoger bij het koersenoverzicht dan de waarde in mijn kluis? Dat heeft te maken dat wanneer je een order plaatst in de Blocks-app, bijvoorbeeld koop of verkoop, dat is allebei een order voor ons, dan gaan wij die order doorzetten naar de beurs. Dus we kijken daadwerkelijk van, wat is er op dit moment beschikbaar? De fee die wij daarvoor vragen, de transactiekosten, zijn altijd 1%. Wat er echter gebeurt is dat mensen bij koersen kijken in de app en die zien daar een coin 30 euro zijn. Nou, dat betekent dat wij die coin op dat moment voor 30 euro kunnen kopen ergens. Als wij die gaan kopen, dan ga je naar het zogeheten orderboek. Dat zie je als klant niet, dat stukje doen wij juist. Dat is misschien het iets ingewikkeldere stukje ook. Dat nemen wij weg met de Blocks-app. En zodra wij zeggen, oké, onze klant wil het kopen, spreken wij dus het orderboek aan. En in dit geval kijken we dus naar het beschikbare aanbod, dus de rechterkant van het orderboek in dit geval. En zodra wij zeggen, oké, we kunnen dit kopen, geven wij ook die prijs weer in de Blocks-app bij koersen. Alleen als je gaat verkopen, dus je hebt net gekocht, maar je wil daarna eigenlijk direct verkopen, dan kijk je niet naar het aanbod van het orderboek, maar kijk je naar de vraagkant van het orderboek. Want jij bent, in dit geval dan een Blocks-gebruiker, degene die zijn coins gaat verkopen. En dan kijken wij hoeveel vraag is daarnaar. Maar er zit altijd een verschil tussen de vraag en de aanbodkant. Wanneer die overeenstemming bereiken, dan heb je eigenlijk wat we noemen de koersprijs. Maar om zo'n realistisch mogelijk beeld te geven, tonen wij expres die aankoopprijs. Want daar ga je daadwerkelijk verkopen bij ons. En bij jouw waarde van je kluis, dus hoeveel is het waard, geven wij expres de waarde weer. Als jij het nu zou verkopen, wat krijg je er dan voor? Dat verschil daartussen, dat heet de spread. En laten we er eigenlijk van uitgaan dat het er altijd is. Maar zeker bij wat hogere volatiliteit, dus bij een hoge koersdaling of stijging, daar zie je dat die spread eigenlijk groter kan worden. En dat is waarom er dus een verschil zit tussen de aan- en verkoopprijs, maar dus ook een verschil zit tussen de koersen, bij het koersenoverzicht en de kluiswaarde in dit geval. We maken daar niet extra winst op of we maken daar niet extra kosten op. Dus als jij je order ook naloopt, dan zie je dat het altijd 1% is geweest. Er zijn veel complimentjes gekomen over onze manier van communiceren, onze open manier van communiceren in de video en in de Medium blogpost. En daardoor hebben wij besloten om een vervolg te geven aan de Q&A-video. Dus het blijft waarschijnlijk niet bij deze video, maar in de toekomst zul je nog meer van dit soort video's kunnen verwachten.